Een zee van bloemen en planten. Maar niet overal groeit hetzelfde. We zijn op een stuk land dat direct aan de Waddenzee ligt. Een kwelder. Bij storm of bij extra hoog water komt een kwelder onder water te staan. Met het zeewater meegevoerde zand en kleideeltjes belanden tussen de planten en blijven liggen. Hierdoor worden kwelders langzaam steeds hoger. En hoe verder van de zee, hoe hoger de kwelder. Met op elke hoogte weer andere plantensoorten. De plant die het dichtst bij de Waddenzee staat, is zeekraal. Dit is de pionier van de kwelder en kan goed tegen zout water. Bij het hoger worden van de kwelder wordt de invloed van het zoute zeewater steeds minder, waardoor er andere planten kunnen groeien, zoals zeeaster, zeealsem en lamsoor. Deze plantjes vind je dus steeds op een andere plek in de kwelder. Maar het is ook een goed leefgebied voor vele soorten kleine en grote dieren.